Oh, de bier uit West-Friesland. Martin Wijtga. Nou, wat leert mij de tijd? Nou, bijvoorbeeld dat ik gewoon de volgende keer die oude microfoonstander moet laten zoals die is en niet meer een nieuwe moet uitbrengen. Zo, wat leert ons de tijd? Cafés hier in Amsterdam, in ieder geval de goede cafés, die houden er hun eigen tijd op na. Als je kijkt naar de klok boven de bar, is het 10 minuten later dan het daadwerkelijk is. En dat is ook een goede caféklok. Een goede caféklok die geeft gewoon aan dat het 10 minuten later is. Zoals bijvoorbeeld bij Oosterling, daar is het 15 minuten later. Maar dat ligt ook verder naar het oosten. Ja, ik heb dit gedicht, sorry. Dit gedicht hier heb ik onlangs afgestoft en ik ga het nu ook heel vaak voordragen en ik maak hier een soort persoonlijke missie van. Het heet Johan. En Johan, dat is geen figuur, geen persoon, maar het is een karakter. Ik denk dat iedereen wel een Johan kent. Er is iemand die in de bewonerscommissie zit of in de feestvereniging of weet ik wel, gewoon zeikert. En mijn missie is een beetje om dit gedicht zo verschrikkelijk vaak te gaan voordragen dat iedereen zegt, ja, die Erik is wel een leuke gozer, maar het is wel een beetje een Johan. En als het zover is, dan is mijn doel bereikt. Ik hoop niet dat Erik zijn lessen zou het persoonlijk nemen. Natuurlijk, Johan is een parasiet. Een bloedzuiger die dikke builen maakt, die in gezelschap onvermoeibaar zoemend in de overbelaste zenuw boort. De zeikert waar je 's nachts van wakker schiet, omdat je in je slaap zijn stem nog hoort. Toch moet je niet zo boos doen tegen Johan. Hij heeft een rol in onze biotoop, zoals in elke achtertuin een plaats is voor wat je onder platte stenen vindt. Brood nodig om de mezen mee te voeren als onverhoopt de pindavoorraad slinkt. Natuurlijk, Johan is een parasiet, een Judas met een uitgekiend instinct voor leugens, machinaties en verraad. Een onderkruiper, likkend naar de top. Een mug in de beschutting van je rug tot elke lage smerigheid in staat. Denk goed na, voordat je Johan op een dag met het nieuws van gisteren verplettert. Hij is er een die vlekken achterlaat. Maar er is nog hoop. Een zwaar overschot emotie, hoop. Hoop is het mannenzusje van je angst. Een opgeruimd scharwinkel van een kind dat in een rolstoel hinkelliedjes zingt of in het drijfstand tikkertje wil spelen. Hoop is niet al te helder. Hoop is blind. Hoop is de architect van luchtkastelen. Hoop vertrouwt op valrepen en haartjes, nippertjes en ogen van de naals. Hoop is het melkkoetje van wonderdokters, handlezers en sterrenwichelaars. De argeloze gans die aan het sterfbed de piskijkers hun kwakzilver betaalt. Hoop is niet vatbaar voor gezond verstand. Hoop vertikt het kruis of munt te kiezen in de vaste overtuiging dat het dubbeltje gaat landen op zijn kant. Hoop verlengt alleen de pijniging. Hoop is de moeder van ontnuchtering. Hoop is de 63ste positie achter een komma van je kansberekening. Hoop is niet tot aarzeling in staat. Hoop rijdt met je mee de afgronden in. Om halverwege opgewekt te roepen dat het bergafwaarts altijd harder gaat. Jippie! Hoop hoeft niet slim te wezen of bevallig. Hoop is gebocheld, tandeloos en scheel, zwak begaafd en shovel aangekleed. Maar op het bal van de gemiste kansen is hoop de enige die met je dansen wil. En ze hoopt maar dat je weet dat zij het weet. Dit is een nieuw gedicht. Ik dacht, laat ik ook zo'n dierengedicht doen. Ik hou van de natuur, zoals u weet. En we moeten
praten elders, echt. Dit is een gedicht over de dingen die je eigenlijk liever niet wil bespreken. Het heet Het Buurt Vrij. En de ondertitel is Hou ze gezond, hou ze steels. De buren kijken nergens meer van op. Maar krantenjongens en pakketbezorgers schrikken zich altijd nog het apenzuur wanneer ze per abuis ons huisdier zien. Zelf doen we liever of ze niet bestaat. Het valt niet mee om met een olifant verstoppertje te spelen in een huis waarin je zelf je kont niet durft te keren. We hebben al haar keusjes nou wel door. We kijken weg en tellen braaf tot 10, al is het moeilijk om haar te negeren. Daar is ze domweg te doorzichtig voor, omdat ze steeds hetzelfde plekje kiest. Dat hoekje achter in de keukenkast, tussen de borden en het theeservies. Soms gaat het heel lang goed, totdat ze niest. Dan moeten we haar troosten en we vegen de scherven haastig onder het tapijt. Daarna begint het spel van vooraf aan en is ze weer de hele middag kwijt. Maar elke avond rond dezelfde tijd komt ze uit haar schuilplekje vandaan en kruipt ze, moe gespeeld en doodgezwegen, tussen ons in, wanneer we slapen gaan. En tot slot, omdat we toch een beetje zelfreflectie nodig hebben als dichters zijn, zelfportret met Lier. De dichter is een demagoog die op zijn bühne brult en dreigt, maar in zijn brieven smeekt en vleemt. Een trieste clown die hielen likt en handjes geeft en standjes krijgt en rondjes koopt en stroop moet scheren, meewaaien met vuile winden, dingen naar de gunsten van despoten in het land der blinden, uitgevers en redacteuren die er censureren, redigeren, wegen en te licht bevinden. De dichter is een rechercheur. Een speurneus van de koude grond. Hij rotzooit in zijn raadsels rond, noteert iedere vage hint. Toch lost hij nooit zijn zaakjes op, omdat hij tegen schimmen vecht, onzinnige verbanden legt en enkel nieuwe vragen vindt. Hij klummelt om de feiten heen en als het lijk wordt opgedreigd, gaan de moordenaars vrij uit en is er strop voor hem alleen. De dichter is de kapitein van een opgegeven schuit. Hij heeft zich aan de mast gebonden en blijft koppig op zijn post, terwijl die God de huid vol scheldt en schuimbekkend ballades zingt. De bemanning is gedrost, de passagiers hebben gemuid, maar als de storm de zeilen scheurt, schrijft hij: het gaat me voor de wind, voor wie wanneer het schip vergaat nog onverhoopt zijn logboek vindt. De dichter is een therapeut van niks, een lepe psychopaat die weerloze patiënten kwelt, een kwakzalver, een leugenaar die op de gok zijn wonden slaat en met veel natte vingerwerk fatale diagnoses stelt, een onbeholpen charlatan die pleisters op tumoren plakt en de armen afzet voor een wrat waarop een voetstuk staat, omdat hij zo geslepen praten kon. De dichter is een kluizenaar, een eenzame, gekwelde geest die critici en juries mijt, publiek en recensenten vreest, die in stilte hevig lijdt onder kritiek die niemand hoort, op versjes die geen hond ooit leest, maar die als hij geprezen wordt gewillig zelf de vinger legt op regels waar nog iets aan schort en zijn eigen beste werk genadeloos de grond in boort. Dank u wel. Als u goed heeft geluisterd naar het laatste gedicht over de dichter, Martin Wijngaard, zei hij de dichter die rondjes koopt. Dus wie weet. Tine van